De denkbroek, ik haast alle dagen. Als we je mensen visite krijgen, dat we hier eens komen, nou, dan nodig ik je wel uit om dat te doen. Zeker niet alleen maar een vrouw, dan zitten we hier, jongen. Nou zeggen we, ik wil even een loopje zitten, nou die kind ik al aardig, hè? Ja. Nou, dan zitten we weer even die hè? Nou, dat is ik wel mooi, nou. Steunen de vrouw hier, dan krijg je de hele familie hier, nou, dan zitten we ik wat. Want je, dat is wel een mooie werk voor jou, want dan ga je net over Noord, nou. Nee, nou, ben je uit door Noord praten, daar heb je niks aan. En dan zitten we even een loopje. Nou, ik kan je wel, want ik ben een soort begaafd, dus dan zit ik gauw eens even. Nou, nee, dat is een mooi werk. Ja? Ja. En we hebben niks te doen, dus we vervelen samen. Ik krijg nooit genoeg van. Nee, het is prachtwerk. Maar even een romantisch jong de vrouw, dan doe je dat dik. Dan doe je wat anders, nou. Als wat kurkje braadje en figuur zeggen, nou. Je zou er wel vervaarlijk uit zijn. Ja. Het is spannend, joh. Je komt maar zuid-westen mooi. Ja, ik zuid-westen. Ben je hier een beetje goed in? Ja, geweldig. Hoor eens, moet je kijken. Moet je jou zien hier? Ik hel heel erg voor jou. Zie je zo'n verhaal? Nee. Nou, dat ontsnapt ik wel zien. Ja, waar één. Maar het moet ook. Moet ook weer in de natuur blijven, hè? En jou ben ik wel eens het veld in? Jawel. En dit zo hou je je instincten scherp. Zo is het maar krijgt. Oh. Tomme. En viel je zei ik een echte man? Ja, wees. Hele kerel zo. Maar je eigenlijk neem krijg wat stel iets bij. Nou, dat is maar alles gelijk, je. Zij begon binnen, daar had ik maar een fruithapje, nou. Hest het? Ja, volgens mij wel. Wat is dit? Het recept. Voor de chocoladetaart. We kiest een chocoladetaart van je maatje. Ja. Vertel eens Meerte, wat heeft er met taart? Ik weet niet, ik vind het gewoon leuk om te maken. En wanneer je dat begon? Nou, toen ik 11 was, ik wel graag iets bijverdienen. En toen zei mijn moeder van, je vindt taartenbakken toch leuk, dan kan je dat ook wel maken.
moet er even aan. Ja. Ik heb het verkeerd gedaan. Wat dan? Wel, ik heb dingen omgedraaid. Ik had de boter, dat is 200 gram en dat te veel. Oh, Maar dat kan straks wel. Ja, dat ik is nog een stukje weer uit, Harry. Ja. Hoe komt zo'n die recepten? Nou, uit tijdschriften en van internet. En dan krijg ik wel soms van sommige mensen die hebben dan een tijdschrift met over taarten. En dan krijg ik dat. En dan denk ik van, oh, dat is een leuk recept. Die wil ik wel eens maken. En als hij dan goed is gelukt, dan zet ik hem op mijn site. Ja, want dan heeft hij nog een site maken, hè? Ja, toffetaartjes.nl. Waarom is taartenmaatjes zo leuk? Nou, je kan er zelf je fantasie zo in stoppen. Als je bijvoorbeeld zegt van, ik vind bloemen heel erg leuk. Dan kan je, en ik vind taartenbak heel erg leuk. Dan kan je bijvoorbeeld taarten versieren met bloemen. Ja, ik weet niet. Nou hing je de slingers hier nog, dus krijg je die west? Ja, En wat voor taarten hier stopt in jullie? een fly, een appeltaart en een kwarktaart. Hou je zelf maken? Ja, En waarom die taart? omdat de meeste mensen die gewoon lussen. Groot die alle taarten van je? Ja, nee, net zo. Leeft door het Isa. Ja, nou een beetje, soms. Het is leuk om als je het water doet. Soms. Want ik zeg soms ook wel chagrijnig. Wat jij nou, Isa? Nee. Ja, wat wil je de leukste keer om een taartenmaatje nog? Nou, voor mijn buurvrouw, haar dochter die was jarig. Nee, die ging trouwen. Dus mocht ik een bruidstaart maken. Zo, een beetje een kleine bruidstaart. Heeft ik een foto van? Ja, dat wie haar buiten staat. En dan wie er Nee. nog hier mooi fondant. Nee, dit was die andere. Deze was voor Afke. Oh. Nee, die was voor iemand anders. Dat was de Valentijnstaart. Die bruidstaart hebben we niet. Nee. Tot alle keer onthouden met. Dat kan ik al je maken. Klaar.